willen ons hier van de barbecue maken. Je wil een beetje rijvlees bakken, een beetje schweinvlees bakken. Zo, het eerste waar we dit vlees rijdt maken, je wil hier een beetje van het witte lostranen. Dat is zo'n wat je niet wel doen had. So, in wat woest je te luisteren wanneer het van rij is? Dat is een hard vlees, dat kost wat je luta je schijt eten. Wanneer we dat door erin gaan, gaan we dit opsnijden. Dan hebben we er een beetje cream cheese nemen. Small cheese, ja, small cheese hebben we er nemen. Dan doen we dat zo opsnijden. We willen niet ganz durchsnijden, bloos zodat het een kleine broodje heeft, zodat we er fijn kunnen wat in doen. En dan dat we van daarna weer aanzalten. De seasoning snap. Wat voor een seasonings is broken van dit? Wat ik voor dit broken nou is, ik lees door een company die heet meeja, vleesjootje. En voor dit rijvlees leg ik dit te broken, dat heet holy cow. Holy cow. Zo, we worden dat bezalten. Dan best dat het met crème gaat, of Jo. de schicht bovenop? Nee, bloos dus dat zo, dus zo. Schakelen met een beetje crème. Gewoon zo uit allemaal, joh. En opdraaien, dat het dan fijn ombakken is. Door, nou, dat is zo breed. Dan worden we een beetje van de cream cheese in. Dit zit met jalapenos gemaakt. Ja, dat is voor mij wat een beetje strenger aangelangen. Dit is gewoon unbedingt streng. Dat plus dem smaak dus een beetje bijbrengen, joh. Ja, dat kan ik, wanneer ik in Mexico heb worden zien. En door spaziert hebben, door een restaurant om daar zit. Dan die me dan zeggen, nee, dat is überhaupt gewoon niet streng. Maar is dit te zeggen dat we dat kind op de bond dat u moest de 4 uur vorne zum komen 4 uur lassen? Die komen met 3 grote trucks komen die om 4 uur lassen. Goed, zo, die hebben we met zo'n cream cheese in je doen. Dan moeten we dit een beetje te zien zetten. Dan moeten we nog een beetje spaak krijgen. Meestal dat woord spaak kost veel beter hier als dat woord jalapenos. Oh, dat woord spaak, dat verdraagt zich veel beter als jalapenos. Dit is, wat zei je dan gesneden spaak? Deze stitsen dat door zo aanrollen, joh. Dit is zo dat de jalapeno niet wegranen hebben. Jo, wie willen dem zeer beschouwen dat we dem bloot nog een beetje van smaakje kennen, joh. Door zo smaak te aanrollen met de spaak, joh. Toen, hier wil we dat nog eenmaal deze spaak. Weet je maar een andere seasoning aanzalten. Dat heet honey bacon. Honey en spaak toe. Dat wordt geen smaak, joh. Zo, dat zo krijgt ze bekriezelen en... Jo, bloos is dat dat je vloot een zeer smaakelijk klier van we dus op de barbecue gehad hebben. Dat is enge beetje, joh. Oh. Nou ja, ze rijdt in de appel, joh. Die chicken is, rijvlees is dunkel uit het vlees. Als rundvlees of schweinvlees, besonders schweinvlees is zeer licht, joh. Rijvlees is dunkel uit het vlees. Zo, die tweede dat is dan voetsvoordig. Jo, we hier nog eenmaal een klein beetje. Was nog mal een derde schicht spaak ram? Nee. Zoveel spaak. Wie wil de plus zo dat het plus zeer schijn wordt zijn, joh. Wat, du sagst aber nicht, dass er te veel spaak in onze jaft. Nee, Spike maakt, wat zei je, Spike maakt alles immer beter, joh. Nee. Oh, nu is deze rijdt, joh. Check hem al. Rijdt hem bak. Weet je, nu komt nog de beet schweinvlees, nog een pork tenderloin. Ik geloof ik wil dat krijgen behandelen als dat andere vlees wat ik deed. Weet iets, ik wil dat met honey hug seasoning en zolte. En er staat met de holy cow. Die geloof ik wel, wie krijgt is die zijn, wie worden die bloos opsnijden op, toen door zo cream cheese en doen, joh. Ja. Dan worden we die ook een beetje met de spaak inrollen. Nu ben ik er in die schweinvlees met spaak inrollen, dan wil je dat toch ook schijnen, Dat wordt joh. krijgt, dat reicht je zijn. Dat is wat we worden doen. Goed, dan wordt de nächste ook zo. Nu, dat is al op bescheid.
ik wil vandaag nog hoekers eten. En wanneer we reden van barbecue, dan hoort me al bloos van de aan denken. Honey hog mijn honey zwien, ja? Ja. Dat past goed op, Ja, ja? passt gut auf. Bereid. Schwien hast ich im Honig gesehen. Dat kan ik nou wirklich bestrijden, zo staat dat niet dat dat wat voor het ganz even zal zijn. Nu willen we dit toe doen, dan willen we dat ook met de spijk inrollen. En dan zijn we wel direct om ons barbecue heet maken. Dan dat de bakken wil. Zo, nu is het dus ook gereed. Dann hast du alle Fleisch reit, was du reinmachen willst. Ganz kraai. Zo, nu hebben we ons vlees groot reingemerkt te bakken. Zo, dan moeten we nu ons barbecue aansteken en aanswitchen. Alle die Anstecken answitchen. Toen we in de tijd, dan hebben we die aansteken. Ja. Nu doen we die aanpluggen. Dan doen we die bloos aanswitchen. Dan hebben we die nu smoke. Ah. Dan lopen we bloos wat het je scheid regelt. Vertel mir mal ein bisschen von diesem Gerät, den wir in der Barbecue machen lässt. We namen dat een pelletsmoker. Wat naast dat? Als dat van kleine kruimeltjes halt in de reker, het is een meeja. Ein Kreimelschmecker. Ja, het is een kruimelsmeeja. En die dat zich verzelt, wanneer we die aanswitchen, dan doen we rookstalen. Dan deed hij zich zelfs door de kruimels naar auger door en steekt hij zich er zelfs aan. We kennen dat dus ook merken, wanneer je door kijkt. En doordat hij zich dat dan aansteken, en dan heeft hij hier bijna een pijler. Die deed zich zelfs pijlen waar hij dat is. Dan deed hij zich dat zelfs controleren door bijna, waar hij dat wel houden door bijna. Zo, nu dat we hem aangeswitcht. Nu moeten we best wachten wat hij is. Brennen dat er bijna, en dan stellen we hem zo heet als we hem willen. Dan lopen we wat hij zien, wat hij hem heet heeft. En für das Fleisch will halt dessen Stahlen. Für das Fleisch würde ich dem gewöhnlich so ab 350 stahlen. Und dann hast du für das Schweinsfleisch und Reifleisch beides dieselbe Temperatur. Jo. Und wie lange gleich was das dir aber dort gut ist? Ich glaube so von ungefähr 45 Minuten bis eine Stunde. So, nu haben wir uns ein Barbecue, der ist nu heiß, der ist nu 430, der wird sich noch ein bisschen raufkommen, der 350, das sind wir den wollen. So, was hast du als nächstes dran? Nu als nächste habe ich hier uns Reifleisch. Dat zijn de dikkere bieten, als ons Schweinfleisch, so wie worden die nu de eerste opleiden. En dan wollen we vielleicht 10 Minuten oder so luren von ungefähr. Und dann wollen wir das Schweinfleisch noch bleiben, weil das sind die anderen Bieten, die brauchen nicht ganz so lang, weil die wollen gut sein. Wir wollen nu zuerst das Reifleisch, das noch bleiben. Oh, hoor je mal. Hoor je mal. Dit vaak, du boven. Oh, jetzt ist ganz gut gegangen. Muziek te niet uren. Dan hangt me nu nog dollar. Zo, die zijn dus van ongeveer 10 minuten vergonnen. Nu willen we dit onder het vlees tussen opleiden. Dan zal het al ongeveer zo tegelijkertijd zijn. So, das andere hat dann noch die 10 Minuten so unter Probe. Ja. En hoeveel gemalen hast du dann noch drehen musst, wenn in Barbecue moet je nog einmal het vlees gedreht worden? Nee, wie deze met zo'n pelletsmokers is dit. Die durven we niet draaien, dat is niet direct op het boven dat vier heeft een schot even, zo met deze die kunnen we het dan opleiden. Totdat en kunnen we ons kunnen bezien doelzaten. Maar we geloven dat het vlees goed is, dan doen we dat nog zijn, maar ik kan dat nemen dat erop en dan doen we ons een plus voor de change maken, hoor. Dat is het job met deze. Zo, nu is het erin. Die zei helemaal van wie kijken, dan doen we niet bakken. Zo, we worden dan maar de toden haken dat we dat bakken kunnen, joh.
Dat ze barbecues die komen wat in de moedstaak getauft. Toen zijn we heet dat vlees al is. Die doen we de aanvlagen en dat in een vlees steken. En dan wijst hij ons wat heet dat vlees is en in de bijna komt. Ah zo, dan weten we wanneer het klaar is. Jo. Die doen we hem door zo. En dan stoppen ze van ongeveer wat in de maat. Zo, en hast du dan im Sinn, wat voor een temperatuur het vlees zijn zal wanneer het klaar is? Jo, dat rijvlees dat wil ik zo van ongeveer 145 graden hebben. Dan leef ik als het zo 3/4 gaat, niet 100%. Ik wil dat niet 100% goed gaan, want dan is dat gewoon uitgedreigd en hard. Oh, wat is dan het vlees er even afsteken bijgedaan? Nee, dat is dan al 10 jaar voor dat die wordt afgestoten en weggedaan van u de schip. Zo, nu willen we nog maar waar het zijn als we al dichtbij zijn. En we willen zijn het. En dat 139. Oeh, deze is al ganz goed. Deze is ook goed. Krijgen zijn er voor je. Door de schwien zich te laten nog een klein beetje liggen en dan zijn de rijden ook dan erop komen. Ik had in de benen opgemerkt, zodat aan de spaak de benen bij een reisje kennen. Die waren nog helemaal bij trainen door. Nu gaat hij door, joh. Kijk je maar, 145. Die zijn er goed. Die willen we erop nemen. En dan willen we een klein beetje zich laten verrijven. Zo, wat is het rijven van een vlees gerijven dat? Wat heeft dat voor nutsen? Dat is dat die zucht bijna, alle die vleeszucht, dat zich al een beetje beruien heeft. Nu maar dat zo heet is, dat ze van dat zij wild is, dat zij afgedekt. Dat moet zich weer beruien, Ja. dat het alle kreeg vertragen heeft en vlees. Wil je een beetje ruim maken zo? We deden dat nog klok 6 met 23 minuten. Deden we dat rijvlees toen opleggen. En we noemen dat erop, dat is nu klok 7 met 15 minuten. Zo, we zijn niet goed zo in een stunde wat we gebruikt hebben. We hebben ons nu recht doen als nu de temperatuur van binnen, zodat die ongeveer zo 145 graden is. Dat zullen we nu gaan deden. Want we geloven dat het goed is zoals we dat even willen eten. Ik kan niet langer leren, maar we deze mal afsnijden moet zien waar het zit. Oh, Kijk je maar. dat ziet vertraaglijk uit. Zo, nu willen we maar zien waar het smaakt dat, joh. En? Oh. Je hebt uit de hulle. Ja, het smaakt zeer schön. Zo, nu willen we maar deze maar zien waar dit zit. Dat is zo'n schweinvlees. Dit is wat de onderscheid is. Dit is de schwein tenderloin. En dat is de rij. Kijk je maar de onderscheid. Kleur is ganz anders. Dat is krijgt het donkere vlees te zijn. Jo. Nu is het tijd om deze schwein te smaken. En dat vriendje, dat gaat gewoon niet, moet je wat zo op nu. Ik blijf eigenlijk wel blijven te eten. Freudig schmeckt, schmeckt der Toast im